U staat hier bij ons Halloween Museum. En ja, daar zijn we al 10 jaar met Halloween bezig. Aan het proberen om Halloween eigenlijk goed in beeld te brengen. Want heel veel mensen denken dat Halloween horror is. Slagpartijen en dat soort dingen. Maar Halloween is eigenlijk een oud en nieuwviering. Van een oud en nieuwviering van de Kelten. De Kelten die waren heel erg op de natuur gericht. En ja, die dachten per 31 oktober dat het jaar om was. En dan vierden ze hun oud en nieuw, wat wij eigenlijk ook vieren, op 31 december. En dan zetten ze kaarsjes in uitgeholde suikerbieten. Met daarin getekend gezichten. Maar doordat je dan een kaarsje in een uitgehold gezicht zet, krijg je hele grote spookbeelden. En daar waren ze eigenlijk een beetje bang voor. Ze dachten dat dat de geesten waren of nou ja, de overleden dat die terugkwamen. En nou, door de kaarsjes dachten ze nou, zo houden wij dus de geesten op afstand. Welkom! Oh jee! In het kasteel van Doornroosje. Kennen jullie het verhaal? Ja. Vertel het eens. Vertel het eens, laten zien. Nee? Zal ik het vertellen? Ja? Ga jij lekker zitten? Je zit al lekker, dat is goed. Ga lekker zitten. Er was eens de koning en koningin. Weten jullie ook nog welke zin er werd gezegd tegen de spiegel? Spiegeltje, spiegeltje aan de wand. Wie is het mooiste van het land? Dat klopt. Op een dag zei ik dus tegen de zin tegen de spiegel. En de spiegel zei dat Sneeuwwitje de mooiste van het land was. Dat klopt natuurlijk niet, want ik ben de mooiste van het land. Sneeuwwitje. Ah! Ik heb wat voor je. Het werkt wel snel, hè? Zeker. Wat vond je van het Halloween Museum? Ik vond het leuk. Sommige stukjes waren best eng. Bijvoorbeeld bij die weerwolf, dat vond ik best ook eng. Het was wel anders dan vorig jaar was ik hier ook geweest. En er was wel heel veel verandering in. En ik vond het wel leuker dan vorig jaar. Hoe is je naam? Sayana. En waar woon je? Gewoon hier in Sluis. En wat vond je het engste van het Halloween Museum? Bij die weerwolf kwam er ineens zo'n eng iemand tevoorschijn. Dan moest je die doek voor die ogen weghalen en toen schrok je wel heel erg, want toen kwam er iemand naar boven. En die pakte je dan vast. Ik ben Megan, ik ben 12 jaar oud, ik kom uit Katzand. Ik zit op het Sven College in Oostburg. En ja, het is mijn 3e jaar dat ik hier aan meedoe. En over 2 jaar wil ik ook hier mijn stage gaan doen. Ik speel in het Halloween Museum Grietje en ik speel de bruid van Blauwbaard. En het is altijd heel erg gezellig en leuk hier. En de mensen zijn ook heel erg gezellig en de sfeer is ook heel erg leuk.